je wil. Start aan het eind. Ja? Dan ga je zelf een verplaatsing maken hierin. Ik zie dat. Gooi ik. En dan maak je je aanloop aan. Ik laat eerst iedereen even rouwen en die wat ik halen. Dan gaan we nog even over de verfijning in de arm in te slaan. Dus, kijk, hup. Straks is er gewoon een balbeek, dus ga ik maar. Het gaat om armen ver naar achteren. Zelfs die pols omhoog, want dit geeft ook nog snelheid.